Een twitteraar tipte de politie van de morgen dat er vannacht een dreigtweet op internet zetten is. Daarin worden alle inwoners van het Jereveen maar de dier bedriegen. Na oorlog is maar de officier van justitie is besloten om de verantwoordelijke aan te houden. Dat is nog niet een debat in Friesland. Nou, we zien met name op Twitter dat er heel veel dreigementen de wereld inslingeren worden. Die ene wat serieuzer dan de oren. Er is zelfs een speciale website die dat al hier bijhoudt. En het is de eerste keer in Friesland dat we in oren horen, naar aanleiding van een dreigtweet. Maar het gebeurt wel vaker. Onlangs nog een jongen in Greens. En ik in het westen van het land ben wel mensen aanhouden. De vrouw weer makkelijk te vinden om ze haar eigen naam broekte voor haar Twitter-account. De politie denkt dat ze net goed nagedacht had door de consequenties. Dat ze inspireerd is door wat er in Oslo bad is, sluit de politie dan ook uit. We denken dat dit een vrouw is die het zonder goed na te denken een tweet de wereld in slingeren had. En zich net realiseerd had wat de consequenties daarvan binnen. Want ja, je joggen maar, hè. Je plaatst 's nachts iets op internet en morgen zit je al op het politiebureau. En dat had deze vrouw waarschijnlijk ook net wild. Het is nevens de politie wossa dat mensen zonder de aanslag in Noorwegen alerter binnen op dreigende taal, in dit geval op Twitter. De vrouw is intussen weer vrijlitten. Justitie moet nog besluiten als ze wollen net vervolgen we de zil.